Hey kijkers, wat is David Kraft? Welkom bij een nieuwe Mytopia aflevering. Allereerst super bedankt voor de redding van mijn rechterteen. Want je hebt het 13.000 likes achtergelaten. Holy damn, ik vroeg echt 5 of zo, ik weet het niet. Ik blijf het gewoon leuk vinden en ik... Weet je wat het is? Ik vind het zelf ook niet leuk om likes te vragen. Ik heb het al expres een paar keer helemaal niet gezegd. Aflevering 27 bijvoorbeeld, die had dan 12.000 likes. 28 had dan... Maar 4000 en dan de volgende had weer 10. Yes. Oftewel, zijn letterlijk niet een klein verschil dat je zegt, nou 10% doet het dan niet. Het is letterlijk gewoon 3 keer zoveel. Vandaar dat ik het gewoon blijf vragen. En ik ga deze keer ook nog eventjes met jullie hebben over de Excel-aflevering die te laat was. Ik ga het hebben over de uitbreiding van het DDG-gebouw. En ik ga dus nog eens een keer vragen of jullie even een like achter willen laten. Niet omdat ik ervoor betaald krijg, zo werkt dat niet. Niet omdat je reacties krijgt, maar eigenlijk gewoon voor dit. Ego. Nee, het betekent gewoon dat ik het nog steeds elke dag moet doen. Als het helemaal inkakt, zowel qua weergave, qua reacties, qua likes, alles, dan weet ik niet of ik het elke dag ga doen. Want het kost zoveel tijd om elke dag bij Topia te gaan doen. Jullie hebben geen flauw idee. Maar goed, dat. Oké, dat is één. Twee is dat nu wel op Maker's Channel de XL-aflevering staat van 55 minuten. Waar de 3 invites weggegeven worden deze keer. Wil je dat doen? Ik ga het deze keer makkelijk doen. Je mag deze keer je reden hier achterlaten en onder de Maker's Channel video. Dan ga ik het een beetje opdelen. Ik wil er eentje via Twitter doen, eentje via hier en eentje via de Maker's Channel video. Linkje staat uiteraard in de beschrijving waar je hem kan vinden, die video. En let's go, Mario. Ik sta namelijk samen met Janna, mijn lieve schattige poes. Hi. Ja. Yeah. Oké, sta ik hier lekker te chillen. Ik heb alles zo'n beetje uit mijn kisten gehaald hier, volgens mij. Er ligt alleen wat rotten. What the fuck? Oké. Kom Janna, ga er even uit, schat. Kom maar. Hoppakee. De regels zijn als volgt. Oh, dat is een suggestie. Anonieme brieven worden niet in behandeling genomen. Brieven dienen gesigned en gesloten te worden. Ben ik het helemaal mee eens? Klopt helemaal. En we hebben als goed is nog post. Hop. Mogelijke dader. En sowieso is het een anonieme... Wat staat er ook weer precies voor regels? Daar moeten we er ook aan houden. Worden niet in behandeling genomen, maar ik kan ze wel... Wat? Ja, ik kan ze wel lezen. Maar laten we even met deze beginnen. Beste David, ik heb een paar weken terug onze beelden van onze camera's terug. En tot mijn verbazing heb ik een mogelijke dader van de bankoverval op beeld staan. Als u interesse heeft in deze beelden, kan ik in contact met u nemen. Aerocool IKEA. Hoezo weten mensen dat er een bankoverval is gepleegd? Dat heb ik helemaal niet gezegd. Wordt er nu al gepraat? Heeft de dader misschien zitten opscheppen? Heeft de dader misschien zelf een video erover gemaakt? Dit boek ga ik denk ik even... Ik ga het heel ver in het archief wegstoppen. Laat ik dat even doen. Zodat het gewoon hopelijk niet gevonden wordt. Dat lijkt me wel een goed plan. Dus archief. Ja, oké. Zo, die halen we eruit. Die doen we erin. Dan weet niemand waar het zit als het goed is. En dan een nieuwe archiefkist. Hoppakee, zo hierbij. Boek weg. Niemand zal er ooit achter komen dat er een bankoverval is geweest. Weet je wat het is? Ik weet niet wie het is. Ik voel me er lullig over. En ik wil, ja. Aan de andere kant heeft me het ook tot nadenken te denken. En daar wil ik eigenlijk jullie hulp bij hebben. Ik ga binnenkort weg bij de bank, right? En Duffy gaat het dan als goed is overnemen. Die gaat dan weg bij het tuincentrum. Maar als het schijnbaar zo makkelijk is om de bank te overvallen, om geld achterover te drukken. Even maar kijken. Ik kan er nu gewoon... Ik kan gewoon bij de... Hier. 2,1 miljoen staat erop. Ik kan gewoon bij de bank. Ik kan er gewoon letterlijk vanaf mijn PDA of whatever, mijn tablet, kan ik gewoon letterlijk de bank openen van iedereen. Als het zo makkelijk is, waarom de hel zou ik dan niet zelf voordat ik wegga nog even een tonnetje meenemen? Precies hetzelfde bedrag als wat er gejat is. En niemand valt het schijnbaar op. Niemand zeurt erover. En ik ga het gewoon nog niet in de papieren zetten, want Duffy weet niet dat er 2,1 miljoen op staat. Misschien staat er maar 2 op. Moet ik het doen of niet? Is het een groot risico? Ik ben natuurlijk best wel met een groot project bezig. Daar achterin, het DDG-gebouw, waarschijnlijk zie je hem een klein beetje. Ja, je kan het nog net zien. Moet ik het wel of niet doen? Ik weet het eigenlijk niet. Ik ga even mijn spulletjes leeghalen, want het is zo'n beetje mijn laatste werkdag bij de bank. Dan is het voor mij wel zo'n beetje klaar. Volgens mij is dat ook mijn laatste keer dat ik mijn percentage krijg over leningen. Dat zou zo zuur zijn. Maar dat ligt als goed is ook al voor mij gesorteerd. Ja, die boeksen geloof ik wel. Die heb ik niet nodig. Nee, er ligt helemaal niks meer hier. Ik weet niet wat dit is, maar het zal wel. We gaan naar beneden. Wat zit hier? Dat zijn die stemrondes. Dat is allemaal niet zo boeiend. Dat is niet echt van mij. Kist van Jeroen. Dit is mijn kist. Ja, jullie hebben het klaargelegd.
Zo, ik ben een keer 's ochtends aan het opnemen. Ja, en gisteren had ik de Mediamarkt meeting. Het was echt super cool. Dit gaan we gauw hierop flikkeren. Hoppakee, money in the bank. Dan moet ik gauw die appartementjes nog verkopen. Ik ben wel heel ver gekomen trouwens met het verkopen van de bedrijven. Dat is allemaal gelukt. En hallo dames en heren, iedereen moet weer wat van mij. Wat? Nou, ik dacht al, hij bleef knikken staan. Wat moet je? Nou, snel. Ben eigenlijk bezig. Lekker vriendelijk ook weer. Oh, maar hij weet niet eens dat ik aan het opnemen ben, volgens mij. Wat moet je? Als je het snel kan, doe je ding. Wat wil je? Zeg het maar. Wat zou die willen, dames en heren? Geld? Handtekening? Screenshot? Gratis huis? Burgemeesterschap? Wat wil die? Huh? Show me! Bij mijn huurhuis vlakbij zit volgens mij een geheim plot. Wat? Heeft hij een geheim plot gevonden? Ja, ik weet van alles wel af hoor. Dus ik ben heel benieuwd of mensen het gevonden hebben. Ik ben benieuwd wat hij gevonden heeft. Ik ben heel benieuwd. MJM Minecraft, een van de invites van volgens mij... 2 weken geleden? Of 1 week geleden? Ik weet het niet. Even kijken. Level MJM. Hij is level 1. Waarschijnlijk is hij van vorige week dan. Meestal levelen mensen binnen een week al op naar 2 of 3. Dat is een huurhuis? Oh, ik weet het al. Hij heeft waarschijnlijk het huurhuis naast Kees. Oh ja, trouwens, hè, voor de mensen die nou aan het gapen waren, terwijl ik dat ook deed. Dat is heel normaal. Het is wetenschappelijk bewezen dat als jij moet gapen terwijl een ander ook moet gapen, dat je een sympathiek persoon bent. Doet het helemaal niks bij je, ben je waarschijnlijk een egoïstische kleurzak. Wat is dat? Oh. Oh. Ja, misschien joh. Maar ik ben geen makelaar meer. Dus ik zou het niet weten. Fuck, hij heeft er gewoon een gevonden, hè? Bye. Ga weg. Doe alsof je neus bloedt. Ik zou niet weten, joh. Nee, joh. Denk ik niet. No way! Iemand is een huis aan het bouwen. Nee, dat is het huis van Joey. Sorry, ik was te snel enthousiast. Nou, MJM heeft dus schijnbaar nog een geheim plot gevonden. Het is niet zo moeilijk om ze te vinden, maar... Ja, laten we zeggen, wie kijkt er normaal gesproken naar boven? Dat is de vraag, hè? Ongelooflijk, Colin! Na een maand heb je nog geen fucking stoel in je huis. En dan snap je dat mensen geen zaken meer met je willen doen. Nou, ik snap het wel. Oeh, hieronder zit volgens mij die andere geheime plot. Nou, ik vind het mooi. Ga op naar mijn huisje. Ga weer even sympathiek doen. Goed zo, jongens. Met z'n alle gapen. We zijn de gaapbeweging. We zijn de gaapsekte. Typ even in de chat naast je motivatie waarom je wil winnen. Gaapsekte. Dan komt het helemaal goed. Ja, hier zijn we dan. En elk pandje als bedrijfsruimte is inmiddels verkocht of weggegeven door mij. Dat betekent dat er nu geen bedrijven meer bij kunnen komen. Tenzij ik hier beneden bijvoorbeeld alles van glas zou maken. En dan een koopgroot als in Rotterdam erbij gaan doen. Nou, wat hebben we? We hebben de ADHD-BV. Zal te zien heeft Joris hem dicht gedaan vanwege privéredenen. Ik weet wel waarom, want over 2 uurtjes is Joris hier. En dan gaan we lekker opnemen met z'n allen, met de hele groep van DDG. Blijft echt zo ver. Oh, ik kan er gewoon door. Oh nee, ik kan er niet door. Nou, dit is dus een makelaarschap. Joris heeft alle makelaars en dingen overgenomen voor mij. Super chill. Daar komen we zo meteen wel bij. Dit is door Samal gehaald en dat is een restaurant. En hier is de kiosk. Jezus. Oh, ik snap het niet, want ik heb echt 12 uur geslapen. En dit is de Fashionique. Oftewel de Fashion Unique van Revé. Ik heb het daar afgesproken dat alle zeldzame kleding die komt... kun je trouwens allemaal zien op Gaming met Revé, mocht je het willen weten. Alle zeldzame kleding gaat ze hier verkopen. En alle normale en iets minder zeldzame enchanten, dat komt allemaal daar. Dus dat hebben we hier. Zij heeft, hoe ze er aankomt, weet ik niet. En dat heb ik oprecht niet gegeven. Een diamond chestplate en een diamond helmet. Ze heeft een golden helmet. Ze heeft nog een paars vest. Nee, 2 heeft ze nog. Groene broek. Rode schoenen. Gouden boots. Holy crap. En dit is helemaal tof. Een compleet zwart enchant outfit. Fucking vet. Hoe duur zal dat zijn? Nog meer gouden boots.
En nog een beetje rood. Zo te zien, een pashokje erbij. Ja, dat is fucking vet dit. En dan hier, ja, voor het filiaal. Ik weet niet, gaat zij zelf hier werken, denk je? Zou ze zelf daar staan en Mike hier neerzetten? Oh, ik heb geen flauw idee. Oké. Dit wordt dus de kiosk van Sebal nog. We hebben eigen pinautomaat. We hebben hier dus de kelder, maar dat had ik voor wel een keer laten zien. Er zit nog geen kelder, maar dat kunnen we altijd nog een keer uitbouwen. En ik heb mijn huis veranderd. Ja, natuurlijk. Voordat ik het helemaal vergeet. Oh, ik hoef helemaal niet te eten. Ik heb mijn huis veranderd. En als het goed is, zijn er nu 2 appartementen verkocht. En nog 2 te koop. Daar zijn wel kijkers naar, zeg maar. Maar die beginnen allemaal moeilijk te doen van... Oh, het is wel veel, 70.000. Ja, jongens, niet zo zeuren. Oh, sorry, ik mocht niet kijken, Gijs. Niet zo zeuren, gewoon betalen en een mooi huisje hebben. Want alles is hier. We hebben hier... ik viel bijna. Alles is hier gewoon. We hebben hier pinautomaten. We hebben hier restaurants. We hebben hier kledingzaken. Het is gewoon fucking vet. Oké, we gaan naar beneden. Ik ga weer gapen. Dus 6. Ik kan wel een invite extra weggeven als je raadt hoe vaak ik gegapen heb in deze video. Ja, ik heb mijn bureau hier dus even verplaatst. Want ja, ik kon echt helemaal niks met deze ruimte. Dus dat is 1. Ik heb een aantal armor stands wat naar beneden gehaald. Want ik bedacht, ik draag toch altijd een outfit. Dus ja, waarom zou ik? Mijn bed staat hier en ik heb een bubbelbad. Ah, voor mij 10.000 of zo heb ik gekocht. Maar je ziet, het geld komt nu sneller binnen dan dat ik het uitgeef. Omdat ik nog heel veel flatjes kan verkopen en... alleen die ene winkel waar ik nog steeds naar moet kijken trouwens, die kostte al 45. Krijg je zo'n handje contantje. Dit ziet er raar uit. Oh nee, ik kan er wel in. Dit is dan een douche. Zo kan ik lekker onderstaan. La la la. Met een of andere hele gekke spiegel wat niet werkt. Maar dat moet nog maar een keer gefixt worden door de mensen van de IKEA. Ja, dit is mijn zeldzame kleding. Niks aan veranderd eigenlijk, want ik heb niks bijgekocht. Al heb ik wel mijn oogje op de gouden helm en gouden schoenen. En misschien zelfs diamond. Het is wel heel vet. Aan de andere kant denk ik dat Dylan het ook wel wil kopen. Dus ja, die heeft waarschijnlijk ook meer geld dan dat ik heb. Ik ben heel veel aan het uitgeven. Maar echt, binnen komt er niet zo heel veel. Behalve als ze dingen kopen. Dit bedoelde ik dus. Want dit is dus de IKEA tag wat hier komt. IKEA interieur. Dat is dus helemaal daar. Misschien kunnen we het zelfs, het is zo groot. Misschien kunnen we het wel zien. Nee, het is net niet geladen. Dat is helemaal daarachter. En de tag, dat is dan hier. Nou, wat dan? Nou, brood, roosjes en klokken. Geen flauw idee wat dit is. Oh, dat is een oude tv. Hier hebben we muziek met een hele grote fucking tv. Holy shit. En hier hebben we allemaal kleine tv'tjes, speakers. Wat is daarachter? Daar hangt een camera. Op zoek naar andere meubels. Welkom bij de grote IKEA. Hij is nog niet geopend dus, maar dit is wel vet. Dan hebben we dus een IKEA, oftewel een elektronica winkel. We hebben een super exclusieve fashion winkel waar alleen de duurste shit te koop is. We hebben een restaurant en daarnaast ook nog eens een keer een afhaal Chinees hiernaast. Allebei van Sebal. En we hebben hier een makelaar. Wat mist hier nog? Wat moet hier nog bij? Ik kom niet met onzin dingen als in, ja, een treinstation. Ja, nee, even serieus. Wat zouden we hier nog meer bij moeten? Ik weet het niet. Ik ben er trouwens ook net niet langs gelopen. Oh god, er wordt weer gebouwd. Dat vind ik oprecht een van de leukste dingen. En ik hoor van heel veel spelers dat het ook leuk vinden. Je loopt door de stad heen van Mytopia. En je hoort in één keer, kijk, het zou kunnen zijn dat deze mensen, als ik ze even blijf volgen, dat ze in één keer het ergens over hebben in de chat. En dat hoor je dan. Dat vang je op, zeg maar. Super cool. En, what the fuck? Doen ze? Huh. Oké, anyway. Dit is gewoon cool. Van wie is het? Construction Architectenbureau. Van wie? Etoldier en BD Wils. Vet. Wel duur. Hoe komen die aan zoveel geld? Ik wil het niet eens weten. Heel tof. Het is gewoon leuk dat er af en toe dingen gebouwd worden. En mensen zitten ook constant op de lookout of er een extra verdieping bij het DDG-gebouw komt. Ik moet nog 2 flats erbij halen, dan kan dat. En de rest is dan eigenlijk winst. En dit gebeurt soms af en toe ook gewoon. En dat maakt Mytopia zo leuk. Hier, nou, heel veel simpel. Er worden extra huizen gebouwd hierachter. Daar zo en daar zo en overal. En dat betekent dus dat de stroom... Dat moest aangelegd, opnieuw aangelegd worden, want ja, het was niet goed. De hele straat moet daarvoor open. Je ziet die waterleidingen lopen, je ziet die stroomleidingen lopen. En het zou maar zo kunnen dat dit, nou, ik weet niet hoe lang, maar nog 2-3 dagen open ligt, zeg maar. En voor mij is dat hier ook, omdat ze mal aan het uitbreiden was met zijn gebouwen. Ja, hier is een heel klein stukje. Zie je, van hier tot daar. Dat is logisch, want hij heeft hier een dikke toko neergezet. En het laatste wat we willen is dat de stroom natuurlijk uitvalt. Dus is dat hier ook gebeurd. En dan is de gemeente nog wel zo chill, of het bouwbedrijf, dat ze hier gewoon alles nog
met bruggetjes beschikbaar maken. Hé, Jada. Oh, Jada! Oh, schatje viel. Nou, dat... Oh, hallo, heren Tom. Dat is dus het leuke van Bytopia. Tenminste, ik vind dat het leukste. En ook heel veel mensen die erbij komen, die zeggen van ja, dat zijn echt wel de leukere dingen. Ik denk dat ik er wel mee ga stoppen voor vandaag. Want ja, wat ik al zei, over een 2 uurtjes dan zijn Joris en Lars en Ronald en Colin en Gijs en Kees en... weet ik eigenlijk allemaal niet meer. Marnix, die komen allemaal hier. Dan gaan we met z'n allen groepsopnames doen. Hier bij mij thuis. We gaan Mario Maker doen. We gaan allemaal kleine gekke spelletjes doen. We gaan... van alles en nog wat doen. Dus dat wordt allemaal super leuk. Dus ik moet eigenlijk even hangen. Deze video moet nog live. En die moet vandaag eigenlijk ook nog online. Dus dat wordt nog krap. Maar dat zien jullie dan de volgende keer. Nogmaals, vergeet dus niet die like te doen. Abonneer even op DDC. Wat ik vertelde over die kledingwinkel, dat kun je op Game met GV vinden. Dat is het kanaal van mijn vriendinnetje. Morgen is weer een nieuwe aflevering. Ik heb het nog een keer gezegd aan het begin. Ik doe het nu nog een keer. De XL-aflevering, waar dus een extra invite te winnen is, staat nu op Baker's Channel. Duurt 55 minuten. En dan zie je een beetje hoe dat allemaal terechtgekomen is daar zo verderop. Dat was hem. Meer was het niet. Ik ga lekker verder gapen in mijn eentje en tot de volgende keer. Ciao.